NV Grasalco heeft op 30 januari jongstleden een speeltuin gedoneerd aan de gemeenschap van het inheemse dorp Pikin Saron in het district Para. Dit vermeldt zij in een persbericht. Met deze geste toont het staatsmijnbouwbedrijf goede nabuurschap en biedt zij de kinderen in het dorp een mogelijkheid tot meer ontspanning. Pikin Saron ligt ruim een half uur rijden van de goudoperatie van Grasalco in Maripastong. De speeltuin met diverse toestellen is naast het terrein van de openbare school Pikin Saron. De onthulling van het donatiebord is verricht door dorpskapitein Earl Tapoto en een leerling van de school. De kapitein had kort daarvoor in de Kruto Osso het protocol van overdracht voor de speeltuin getekend. Kapitein Tapoto en schoolleider Vera Pinas zijn dolgelukkig met de geste. We weten dat er in veel dorpen geen tot weinig ontspanningsmogelijkheden zijn voor de kinderen. Door dit initiatief kunnen de kinderen volop spelen. Met dit gebaar willen wij niet alleen wat terugdoen voor de gemeenschap van Pikin Saron, we willen ook goed nabuurschap tonen, zegt Grasalco-woordvoerder Julian Peneu. Hij geeft aan dat het bedrijf binnen haar vermogen vooral structurele projecten wil uitvoeren voor dorpsgemeenschappen die dicht bij haar operaties liggen.